Zwemmen, draven en fietsen. De leerlingen van OBS De Opstap in Oensjerk doggen een triathlon. En dat alle jaar voor een goed doel. Een nieuw squalleplein. Dit doen we voor het squalleplein om het wat op te knappen. Want wij vinden dat het mooi in mij. En het is wat oud, dus het bij ik wil wat oorzweren. Ja, dat is wat oud en dan kan je weer wat nieuwe dingen opkomen. Zo. Sommige dingen ben echt zie je niet uit. Sommige toestellen hebben ik al heel lang en binnen meer mooi. En ja, wij willen wel nieuwe dingen gaan op het squalleplein en dat is echt leuk voor de band. Het schoolplein van nu is voor de kinderen minder uitdagend. We hebben de afgelopen jaren zijn er wel speeltoestellen omdat ze minder veilig waren van het schoolplein verdwenen. Maar er is eigenlijk de afgelopen jaren niks voor in de plek gekomen. Dus we zeiden van het is echt tijd voor een flinke opknapbeurt. En de band weet te goed wat ze dan graag nij willen. Een skommel en een klimrek en ja, dat. Sowieso een squallen en skommel, want ik vind het wel echt heel leuk bij vriendinnen. Of een klimrek om te chillen of zo. En ja, dat soort dingen. Dit hier nog zal de renovatie van het squalplein uiteenzetten. Maar had dat mij de plan voor een groot nieuw squallengebouw in Trienwalden eens wel doel? We vinden toch dat de kinderen van nu verdienen ook een mooi schoolplein. En de scholendiscussie, we weten, ligt nog niets concreets. En ook is nog niet helder wanneer dit alles gaat gebeuren. Dus we zeiden van de kinderen van nu verdienen echt ook een mooi schoolplein. En daar gaan we nu op inzetten.